IJsselmar. Een uitkomst wie het. De zee wie bedwongen. De meesten langs de Zuiderzeeplakken hoeven net meer benauwd te wezen van wie te voeten. Er waren grote polders online van landbouw en stedenbouw. Wat zullen die meesten al je blierd west hebben op die 28 maart 1932? Mis. In een soort Zuiderzeeplakken hong de vlaggen zelfs heel stok. Want de komst van de Ouderdijk betreft de echte ei van de zee die de meesten een soort opleveren hier. De skipveert, burgerlijks. Er wienen bloeiende lijntjesten tussen de Zuiderzeeplakken. Van Amsterdam naar de Lemmer. Of van Staren naar Enkhuizen. Een soort verkeer van Noord-Holland naar Friesland roem via Disselien. Dat wie naar 1932 al hier dien. Het zijn vooral toeristen die nou nog de boot van Staren naar Enkhuizen nemen. Die toeristen die gaan vaak hierheen, naar het Zuiderzeemuseum in Enkhuizen. En een van de eerste zaken die je zocht binnen de oude viskersboten. In alle soorten en maten. Dat is logisch, want de visserij wie de belangrijkste inkomstenbronnen van de Zuiderzeeplakken. Vooral jering en ansjovis waren een soort vong. Om 1900 heen vaarden er wel 3000 viskersboten op de Zuiderzee. Vaak lietse platboeiers dat een paar man hut op werkje moesten om zonder motor de netten met vis binnen te heljen. Zwier werk, wat wie de meesten werk en dus inkomsten. En de viskers wisten dat na de afsluiting van de Zuiderzee minder worden zou. Binnen een paar jaar zou het wetter zwierd worden en dus zou de jering verdwijnen. Liek als een soort orenvisksoorten. En daarmee gingen de viskers geen toekomst meer. De overheid wist dat ik. En daarom kwam er een Zuiderzee-steunwet. Die de viskers een oorwerk hielp. Of desnoods al een uitkering. Dat weer netjes. Maar de meeste viskers woonden heel door geen oorwerk of een uitkering. Zij woonden gewoon visken blowen. Er kwamen protesten en demonstraties in Den Haag. Maar de plannen waren net met te keren. Vier wij het grootste part van de visserij is opdoekt. Joet daar binnen nog maar een paar beroepsviskers actief op de IJsselmar. Er is eigenlijk maar één echt viskersdwarp meer. Urk. De Urkers hadden echt geen zin om wat oors te doen en brachten massaal haar boten naar Haasta om van daaruit wij op de Noordzee te visken. En dat is nog altijd zo. Als het in de weekends in de haven van Haas komt, zocht vooral Urker viskersboten lezen. Maar er kwam zelfs oorwerk voor in de plak. Duizenden mensen konden aan de slag als dikwerker. Onder Amsterdijk werken zo'n 4000 man. En er waren een soort mensen nodig om de polders in de IJsselmar rond te lezen. Om de Noordeerstpolder en om de Flevopolders heen kwam ik flinke dieken te lezen.
En dat betekent weer een soort werk voor de stienkloppers, die de grote basaltblokken te plak lezen moesten. En het inpolderen van het loon, daar heb je niet bij mensen voor nodig. En onder de dik zelfs bleef zelfs ik altijd werk. De dik moest onderhouden worden en zelfs uitbreiden. In het begin kwam er 1 keer in de 10 minuten een auto voorbij. Maar na de jaren 60 groeide het verkeer zo vlug dat de enkelbaans Amsterdam een uurtje 76 verdubbelen waard. Daar wie nog mooi wat ruimte voor. Want de plannen voor een spoorlijnen waren toch net meer uitvierd. Van begin aan wie het doel om een treinrit te leiden van Noord-Holland naar Friesland te. Maar toen het erop aankwam, dwaste de NS het net aan. Het plan zou te duur wezen. Je kent nog goed zien hoe serieus al die plannen waren. Op het eiland Wieringen, dat Heeglijn, hier is alvast een grote sleufgroeven van de trein. Maar ja, die trein is er nooit kwam. En de Wieringers hadden er nog altijd spijt van dat ze deze grote tunnelbak dwars door een mooie glooiende landskip lijn had. Piaam, wist al wel, daar zou de Ausluitdijk eerst uitkomen. En de trein dus ik. Een intercity-trein uit Amsterdam waai. Jillands naar Bolzert en Snits en dan verder. Daar dreemden ze hiervan. In Bolzert hingen ze het zelfs oer een gebiedende ijs om verder groeien te kennen. En ik de oren plakken woonde neer liever als de trein die Zuidwest-Friesland verbinden zou met de rest van de wereld. Doet net Piaam maar Surg het aansluitpunt waard, stienden ze in haast te juichen en te douchen. Een zeehaven en een aansluiting met een teruggaande spoorlijnen. Nou, het kon net mooier. Maar nog Bolzert, nog Haas had zijn treinverbinding kregen. Zo nou en dan wordt er nog wel eens voorzichtig praat door een spoorlijnen op de Ausluitdijk. Maar zoals het nou lijkt, zal die er nooit komen. Vroeger er dan niet meer onder dik. Jawel. Misschien zelfs wel een hele soort. Geheimpje. De dik is eigenlijk helemaal net zo goed meer. Tenminste, net goed genoeg om in de toekomst lang mee te kennen. Het gevaar komt van twee kanten. De zeespiegel zal de komende jaren omheen komen. Ten tweede, de gletsjers in de Alpen smelten. En de klimatologen verwachten in de toekomst heel iets vaker grote regenbuien en wetroerlijst. De IJssel zal daarom meer wetter litten in de IJsselmar. En daardoor zal het peil in de IJsselmar omheen komen. Bij Rijkswaterstaat is op dit stuit druk ontrekeningen hoe ze de Ausluitdijk toekomstbestendig moeten kennen. De dijk is sterk genoeg. Ik bedoel, in het voorjaar hebben we natuurlijk een paar zware stormen gehad. En daar is het water wel een beetje eroverheen gekomen. En we hebben wel wat schade aan de steenbekleding gehad. Maar dat is normaal, zou ik zeggen, bij een zware storm. Dus we hoeven ons niet zozeer zorgen te maken voor de komende jaren. Die dijk als zelf is stevig genoeg. Hij is alleen niet hoog genoeg. En er zou dus ongeveer 2,5 meter op moeten komen. En er is ook gebleken dat de spui- en schutsluizen eigenlijk niet meer stabiel zijn. Dat heeft gewoon te maken met historie. Er zitten nog houten palen in de ondergrond. En als daar een zware storm komt, dan praten we wel over een storm die zwaarder is dan windkracht 12. Dan zouden er dingen kunnen gaan bezwijken. Een van de eerste zaken die het regelen worden moet, is de oorlees van extra spuisluizen. Om het water makkelijker afvieren te kennen naar de Waadzee. Nou, iedereen weet denk ik wel dat bij de spuitcomplexen er geen gemalen of pompen staan. Dus we laten het water eigenlijk door hoogteverschil naar buiten vallen. Als je zeespiegel omhoog gaat en je hebt het IJsselmeerpeil wat maar stabiel blijft, dan heb je steeds minder ruimte om het water naar de Waddenzee te laten vloeien. Dus als je meer gaten maakt, kan je toch die hoeveelheid water die op het IJsselmeer zit naar de Waddenzee spuien. Vandaar dat we die extra spui gaan maken. En kun je overal in die dijk gaten maken of is daar een speciale plek voor? Nou, we hebben heel veel plekken onderzocht, want in principe zou je overal gaten kunnen maken. Maar als je kijkt naar zo min mogelijk schade aan de Waddenzee, milieu, natuur,
of zo snel mogelijk het water kunnen afvoeren in de Waddenzee, is uiteindelijk besloten om de extra spuitcapaciteit te maken in de knik van de dijk. Dus dat is bij Kornwerderzand, een paar kilometer de dijk op. Dan maakt een weg een bocht naar links richting Noord-Holland. In die knik, daar komt straks de nieuwe spuitcapaciteit. Moeten die plannen snel uitgevoerd worden of kunnen we daar wel even mee wachten nog? De bedoeling is dat in 2009 ook echt daadwerkelijk er iets gaat gebeuren aan de dijk. Dus dat men ook kan zien dat er de schop de grond in gaat. En we moeten in 2012 klaar zijn, want dat heeft de staatssecretaris tegen de Tweede Kamer gezegd. Dan moet het water door het nieuwe spuitcomplex heen stromen. Nou ben ik mensen die zeggen, stek die dik maar terug. Dat is beter voor de natuur. Mensen die het haar bekommeren om de natuur in de IJsselmar, hebben haar verenigen in de stichting Verantwoord Beheer IJsselmeer. Natuurorganisatie Het Frieske Geer had hem hier ook bij ons slepen. Zij zouden graag willen dat de IJsselmar weer zoutwetten krijgt. Je moet je voorstellen, je hebt de Waadzee. Nou, dat is op dit moment, iedereen weet dat. Dat is gewoon een allemachtig mooi en waardevol natuurterrein. Ja, en uiteindelijk is dus maar de afsluiting van de Aarsleldijk is eigenlijk precies hetzelfde milieu, biotoop, is gewoon helemaal verlengd. Met zandplaten, slenken, slik, zandbanken en zo. Het is niet meer zout, de dynamiek is verlengd. En ja, dat houdt gewoon in dat het toch een heel ander beeld jouwt. En wat is er verloren dan? Ja, verloren is met name dat het zout is verdwenen, dus het is zwierd worden. En dan kun je zeggen, ja, van wat jouwt dat? Zout houdt in dat er gewoon bepaalde planten binnen, bepaalde vogels en visken en zo. De zoogdieren die daarbij jaren bij dat zout, dat is voor. En er zijn hele andere vogels erop breeden. Daar zijn er gewoon weer hele kappel zeehoen liggen. Ja, zo'n hele horen natuur wezen. Echt een hele andere oortje zou dat wezen, ja. Maar is dat dan beter dan wat er nou is? Dat zout, dat zou gewoon een hele protte weer ombrengen. En die dynamiek ik. Dat zou voor de natuur beter wezen. Dat zou van de natuur beter wezen. Nou, en die natuur, dat is gewoon een hele andere natuur als wat er nou is. En kennis, die zeggen van, ja, dat is zo waardevol, dat wat er nou is, dat mag je dan wel verdwijnen. En hoe zou je dat dan doen? De kerst net zeggen van, ik steek een gat in de dik en dan laten we het wetten, dan moet je komen. Nee, dat zou niet kennen meer. Maar ja, je zou delen dwang kennen, Amstelmeer, bijvoorbeeld Rietse stikjes zoals bij de Makkermerwaard, de Noordwaard zou je een stukje dwang kennen. Of nog een, ja, misschien nog wel een orenplan. Dat er gewoon een stuk inpolderen wordt en dat wordt zout, zeg maar. Dat zou ik kennen. Dus er zijn genoeg mogelijkheden, maar ben ik al hier realistisch? Ja, wat is realistisch? Ik denk dus dat je zegt van nou, we gooien de Aarsleldijk weer uit. Dat is misschien niet realistisch. Nee. Dat zou gewoon zo'n verhoring budgetten. Nou, dat is waarschijnlijk de kosten die reizen dan de pan uit, dus dat zal niet kennen. Maar die tussenoplossingen, ik denk dat dat allemaal wel bij de mogelijkheden ja, dat denk ik wel, ja. Er zijn bij de meer mensen die plan hebben met de Aarsleldijk. Wikkeliks om energie op te wekken. Op de Universiteit in Delft wordt op het stuit onderzocht of het mogelijk is om de Aarsleldijk heel dol te bedekken met zonnepanelen, om zo stroom op te wekken. Bij de sluizen van Den Oever worden proeven dienen om te zien wat mogelijk is om een getijdencentrale aan te lezen. Simpel. Heegwetter, de IJsselmar, streemt naar het legere wetter, de Waadzee. En de kracht die vrijkomt bij die streming, kerst mij een soort van moderne wettermoenen omzetten in elektriciteit. Maar het kan nog gekker, want in Ljouwert wordt toen bezocht of er uit soort wetterik stroom te heljen valt. Blue Energy nemen ze dat. Als jij zoetwater hebt en zoutwater hebt, dat het zout uit het zoute water naar het zoete water toe wil. En daar hebben ze iets heel slims voor bedacht. Dan laten ze namelijk kleine filtertjes, membranen noemen we dat. En die zoutionen, die willen dus naar dat zoete water. Maar wij zorgen dat bij die filtertjes die ionen gefilterd worden in positieve ionen en negatieve ionen. En dan krijg ik dus een positieve lading en een negatieve lading. En daar kan ik stroom uithalen. Dan heb ik als het ware dus een batterij. En daar doe ik een draadje tussen. En dan heb ik stroom.
Het is natuurlijk een super schone technologie dan, want nu gaat het zoete water toch al de zee in. En het wordt dan toch vanzelf zout. Het vermengt zich met het zoute water. Nu doe ik dat mengen eerst even gecontroleerd in onze energiecentrale. En daarna gaat het alsnog de zee in. Dus de natuur merkt er in feite niks van. Voor iedere kubieke meter zoet water wat de zee instroomt, kan ik dus een megawatt aan stroom maken. Dat betekent dat ik bij de afsluitdijk genoeg stroom zou kunnen maken voor heel Noord-Nederland. Voor alle huishoudens in Noord-Nederland. Dus dat is een behoorlijk grote lamp, zou ik maar zeggen. Er is van alles mogelijk met de Uislediek. Maar zou ik mooier kennen? Daar wil ik plan van maken. Ja, de diek kent echt mooier. Verschillende mensen en instanties binnen op het stuit plannen om het meidje om de Uislediek onttrekkelijker, fleuriger of gevarieerder te maken. Dat binnen net samen wat leurt die dat betinken. De Rijksbouwmeester en Rijksadviseur voor Infrastructuur, dat binnen de hoogste adviseurs van de regering, die hebben verschillende bureaus opdracht doen om plan te ontwikkelen. Rijksbouwmeester en Rijksadviseur van de infrastructuur die heeft gedacht van nou, als die dik dan toch helemaal op een kop maakt, dan moeten we er maar wat oors mooi doen. En ze hebben mij en nog twee architectenbureaus ze vregen van nou wat zou je in de toekomst maar zo'n dik kunnen doen. En wij hebben alle drie dus vanuit een oorperspectief, dus vanuit de stedenbouwkundige situatie of de landschappelijke situatie en een oorenschaal, want als je het stedenbouw denkt, dan is het een hele oorenschaal als een architectuur, hebben we die dik behandeld en besjoen. Maar ja, hoe moet je nou plannen bedenken hoe zo'n diek? De Rijksbouwmeester zelfs vindt dat er best wenhuizen bouwd worden kennen op de Uislediek. Maar orenmeesten vinden krek dat de diek een toeristische attractie worden moet. Met olie die wedage en misschien wel met hamburgerketens en hotels. En weeroren vinden juist dat de diek zo volle mogelijk blauwe mat zat er nou is. Rjocht en strak, in een iepen rondte van wien en zee. Ik vind het juist mooi dat er eindelijk een stuk dik is of een plak is waar het keel is, waar mensen net kunnen verdwalen, net kunnen schoelen. En de mensen bewust maken van die elementen van de natuur, zeg maar. En als er dan weer wenhuizen op maken, dan verrommelt zo'n dik heel erg. Dan moet de infrastructuur helemaal aangepast worden. Dan worden mensen heel afgeleid. En het is juist zo mooi van het dik dat ze contact heeft om jou te leren. Ik ben uitgegaan van de bestaande kwaliteiten van het dik en die versterken. En de mindere punten wil ik eigenlijk verbeteren, zeg maar. En als je over die dik gaat als automobilist, dan ervaar je de dik net zo heel erg mooi, want je soeven eroverheen. Maar er zijn maar heel weinig mensen die echt de dik nemen op een fiets of wandelend. Omdat het paard langs de dik, waar nou de meeste fietsen of wandelen, dat loopt tussen de sneldik en het grote dijklichaam eigenlijk in. Het is wat saai. Het is saai en vooral als het in de wien is, dan is die dik natuurlijk heel lang. En ik heb gedacht van, nou, als ik over die dik zou wandelen of fietsen, dan zou ik liever langs de IJsselmeerkust willen rennen of langs de Waddenzeekust. Dat is volle meer het water en mooi om jou een keer te ervaren. Nou, daarvanuit ben ik gaan, dus ik ga eigenlijk 2 nieuwe routes maken. Eén langs de IJsselmeerkust en één langs de Waddenzeekust. En ik wil die routes maken verbinden. Het wordt nog even van dat elk zijn ideeën presenteren mij. En dan moet er nog kiezen worden hokkerplan echt uitvierd worden zullen. En dan nog moet er bouwd worden. Dat wordt dus al je nog wel even. Eigenlijk ben deze plannen al weer bedacht om de mensen te prikkelen. Iedereen die wil wel wat zeggen over de Uislediek en iedereen heeft een mening over de Uislediek. De Uislediek is eigenlijk van ons al jaar. En nu binnen 3 verschillende plannen, maar ik volle meer plannen over windmolenparken, over hotels, over toeristische eilanden hier bedacht. En dan volgende keer geven we gewoon op paard en dan geven we die plannen presenteren en dan hopen we dat mensen erover na gaan denken. Want volgende keer over 2 jaar gaat de dik op de schop. En dan willen we wel weten wat we dan de komende 25 jaar met de dik gaat gebeuren. Deze kerst nog, hè? Een
Een volk dat leeft, bouwt aan zijn toekomst. Nou, lid is er eens van uitgaan dat wij nog wel een schopje lipje blowen zullen. Dan zal er ik nog wel onder de oudste die ik bouwt willen blowen. Bedankt voor het zien. Hoi.